vind de schoonheidsschool een heel mooi initiatief. Je komt hier binnen en je voelt al meteen een soort van rust, maar ook wel iets van, oh wauw, hier is zoveel te ontdekken en te beleven. De schoonheidsschool die is heel mooi gehuisvest, heel knap. Ik ben blij verrast door al die de pluraliteit. Het is echt een ondernemerschool. Men voelt dat je hier kunt opgeleid worden in zoveel verschillende domeinen, waaronder fotografie, beauty, etiketten. Hier wordt heel veel aandacht besteed, zowel aan de houding, hoe je in het leven gaat staan, als na deze cursussen of na deze initiaties kun je zeker heel verzekerd ondernemer worden. Ik vind dat de school een totaalbeeld vormt dat mensen kan inspireren om bewust bezig te zijn met uiterlijk, maar ook het innerlijk. Alle cursussen die aangeboden worden, de sfeer ook die hier hangt, de benadering van wat is wellness, wat is schoonheid, is een totaalbeeld. En dat vind ik heel belangrijk dat dat er is. Ik kende de school. Ik had al eerder eens contact gehad. En ik moet eerlijk zeggen, ze zijn op een zeer mooie, professionele manier bezig. Heel integer ook. Het gevoel dat men hier heeft, is een beetje een thuiskomen. Het is niet zo een opleidingscentrum, een lessengevoel. Iedereen krijgt wel de kans om zichzelf te zijn, zichzelf te ontplooien. En dat is wel mooi. Dus dat de unieke talenten eigenlijk de kans krijgen te ontvouwen. Ik vind het een heel mooi pand, een heel leuke locatie, juiste belichting voor make-up. Dus het is een heel fijne en mooie locatie om te werken of om betere gezichtcursus te kunnen geven. Ik vind het eigenlijk iets zeer goeds, want meer en meer mensen, niet alleen dames, maar mannen ook, zijn bezig met hun uiterlijk en beseffen ook maar meer en meer dat hun looks ook deels hun imago bepalen. Dus naast hun karakter en wat dan ook. Maar wat je ziet, is toch maar wat je ziet voor de eerste keer. En als dat goed is, onbewust, kan je al iemand sturen in een richting. Wat ik van die school vind, is indrukwekkend. Ten eerste is het een prachtig gebouw waar dan mensen les krijgen van mensen die in de praktijk staan, gemotiveerde mensen, die dat doen buiten hun werk komen en gemotiveerd zijn om dat bij te brengen, to the point.